2 keer laatste kans. En we gaan post in de leiderspagina. Wat ga je doen? Kan over naar langs. Zet er zo'n babbel. Ja, dat... Hou! Maar actie joh! Nou joh, dan komt er weer naar voren. Hoe kan je nou alweer pakken? Het moet je winnen. Ja, moet je eens kijken. De eerste keer is omhoog. Nee, doen we toespreken. Hoe zal het anders hier is? Ja, dus 3. Ja. Doen we ook weer. 1, actie. Maar dat kan niet vlotten. Hey, maar niet mee! Actie! Hou actie! Riemen! Helemaal handen! Oh! Kijk dat. Voor actie. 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 Je komt toch wel dat pak van